Personeel stiet strijdbaar voor het gebouw van haar werkjouwer. Zond november 2015 houdt er al 6 onderhandelingsrondes west, maar nog hield dit zonder resultaat. Daar binnen de maaiwerkers net op te spreken. Haar geduld is op. We willen toch snel duidelijkheid. Hè? We willen het liefst binnen deze maand nog weer aan tafel. Om een laatste keer met elkaar aan tafel te gaan. We hebben een ultimatieve brief vandaag overhandigd waarin onze eisen staan. En we verwachten dus ook dat de Arriva daarop ingaat. En anders dan zullen er acties gaan volgen. En van die acties zullen reizigers ook wat vernemen. En dat is stakings. Maar onze boodschap is duidelijk straks. Vandaag is het nog in jullie eigen tijd. De volgende keer als het niet beter is, is het Arriva-tijd. Laat dat duidelijk zijn. Dit is een waarschuwing voor ons, tuurlijk. En daar zijn we ook heel serieus over. De mensen die hier staan, die doen elke dag voor ons een hele belangrijke klus. Namelijk het rijden van onze reizigers van A naar B. Daar luisteren we natuurlijk naar. We gaan om tafel met elkaar en dan gaan we verder kijken hoe we met elkaar tot een nieuwe CAO kunnen komen. De vakboen eist onder oren een leensverheging van 3% en een betere reiskostenvergoeding. En ik geen tjensten meer bij zijn oren wachtje matten. De NS had een oren CAO, maar betere betingsten, nevens de actievierders. De boeren vinden dat Arriva dat voorbeeld volgen moet. Wij vinden het heel erg belangrijk dat er echt een stapje wordt gemaakt richting de NS-CAO. Mede ook omdat we veel mensen zien vertrekken. Er zijn heel veel mensen die solliciteren op vacatures bij NS. En dat heeft niet alleen ermee te maken dat mensen dan door het hele land rijden. Maar dat heeft er ook mee te maken dat de arbeidsvoorwaarden daar beter zijn. Dat vinden we natuurlijk heel vervelend. We hebben natuurlijk graag onze eigen mensen die wij opleiden, die houden we graag bij ons. Daar hebben we een goede CAO voor nodig. Niet alleen geld, maar daar is meer voor nodig om mensen bij ons te houden. Daar gaan we nu met elkaar over in gesprek. Personeel dat joert aan het werk wie kan bij het vakboen een petitie ondertekenen.